Goedemiddag. Het Hof doet vanmiddag uitspraak in de zaak in hoger beroep tegen de verdachte. De uitspraak die u nu van mij hoort is een samenvatting van het uitgebreide vonnis dat is gewezen in deze zaak. En dat zal na de uitspraak ook worden verstrekt in kopie. En de pers ontvangt het vonnis digitaal. Zowel de verdachte als de officier van justitie heeft hoger beroep ingesteld tegen het vonnis van het gerecht in eerste aanleg van Curaçao van 5 juli 2017. De verdachte noch de officier heeft het hoger beroep bij akte beperkt, zodat alle feiten aan beoordeling in hoger beroep zijn onderworpen. Het Hof heeft desalniettemin ter terechtzetting besloten er rekening mee te houden dat de grieven van het Openbaar Ministerie zich niet richten tegen de beslissingen van het gerecht ter zake van de feiten 2, 3 en 6. En dat betekent concreet dat het Hof zich aan die beslissingen conformeert zonder nader onderzoek. Dus het Hof neemt ten aanzien van die feiten dezelfde beslissingen als de eerste rechter. Feit 3a, niet ontvankelijk verklaring van het Openbaar Ministerie vanwege het ontbreken van een klacht. En ten aanzien van feiten 3b, 2 en 6 een vrijspraak. Procureur-generaal heeft gevorderd dat het Hof het vonnis van beroep zal vernietigen en opnieuw recht zal doen en onder aanvulling van de bewijsvoering dezelfde feiten als het gerecht bewezen zal verklaren en de verdachte daarvoor zal veroordelen tot een gevangenisstraf voor de duur van 12 jaar en de verdachte daarnaast voor de duur van 15 jaar zal ontzetten uit het beroep van kerkleider. De verdediging heeft primair bepleit dat het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk zal worden verklaard in de strafvervolging van het in de zaak met parketnummer 5217 ten laste gelegde feit. En subsidiair dat de verdachte van dat feit zal worden vrijgesproken. De verdediging heeft verder bepleit dat de verdachte ook zal worden vrijgesproken van de in de zaak met parketnummer 11916 ten laste gelegde feiten. En voor het geval deze verweren worden gepasseerd is een straftoemetingsverweer gevoerd. Wat betreft de verdediging moeten de in beslag genomen auto's worden teruggegeven aan de verdachte en moet de benadeelde partij niet ontvankelijk worden verklaard in haar vordering. Het Hof komt tot een andere bewezenverklaring en tot andere straffen dan het gerecht. Het vonnis waarvan beroep kan daarom niet in stand blijven. De ontvankelijkheid van het Openbaar Ministerie. De raadsvrouw heeft ter terechtzitting in hoger beroep opnieuw bepleit dat het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk dient te worden verklaard met betrekking tot het ten laste gelegde feit dat in Nederland is gepleegd. Dit verweer, dat ook in eerste aanleg werd gevoerd, klaagt erover dat het Openbaar Ministerie in Nederland niet ten spoedigste tot vervolging is overgegaan en evenmin dat het niet de landelijke expertisegroep bijzondere zedenzaken heeft ingeschakeld. De raadsvrouw heeft in hoger beroep echter geen andere argumenten aangedragen dan in eerste aanleg. Terwijl het gerecht dit verweer gemotiveerd heeft verworpen en daarbij toepassing heeft gegeven aan vaste jurisprudentie van de Hoge Raad, waaruit volgt dat het beoogde rechtsgevolg moet worden onderbouwd waarom dit het gevolg moet zijn van het gestelde verzuim. Het had dus, naar het oordeel van het Hof, uitdrukkelijk op de weg van de verdediging gelegen om nu in hoger beroep alsnog aan te geven waarom dit rechtsgevolg, nota bene het zwaarste rechtsgevolg, moet worden verbonden aan de gestelde verzuimen. Dit klemt te meer nu sprake is van een situatie waarin consultatie van die bijzondere zedenzakengroep niet verplicht, maar facultatief is voorgeschreven. Die nadere motivering is in hoger beroep niet door de verdediging gegeven. Het verweer wordt daarom ook in hoger beroep verworpen. Met betrekking tot de resterende voorliggende feiten komt het Hof tot dezelfde bewezenverklaring als het gerecht in eerste aanleg, met uitzondering van feit 8b. Met betrekking tot dit onder 8b bewezen verklaarde feit, aantasting van de eerbaarheid van de betreffende aangeefster met het doel om na te gaan of zij seks met een ander had gehad, is het Hof, anders dan het gerecht, van oordeel dat daarvoor wel voldoende wettig en overtuigend bewijs bestaat. De bewijsmiddelenselectie die het gerecht heeft gemaakt voor de overige feiten worden integraal overgenomen door het Hof
maar aangevuld met bewijsmiddelen voor dit feit 8b. Met betrekking tot dit feit overweegt het Hof nog het volgende. Het Hof overweegt dat de verklaringen van aangeefster in dat geval worden ondersteund door de verklaring van haar toenmalige vriend en ook door de uitkomst van het onderzoek in haar auto. Het stuurwiel bleek beschadigd. In het kader van de betrouwbaarheid van de verklaringen kan verder worden gewezen op de verklaring van een vriendin van aangeefster. Die heeft verklaard wat aangeefster daarover aan haar heeft verteld. Dat haar verklaring op onderdelen verschilt van die van aangeefster is verklaarbaar door het tijdsverloop en tast de betrouwbaarheid van de verklaringen niet aan. Die verschillen zijn naar het oordeel van het Hof van ondergeschikte aard en maken dat de mogelijkheid van afstemming als niet aannemelijk terzijde moet worden geschoven. Het Hof concludeert daarom dat uit het onderzoek ter terechtzitting geen feiten of omstandigheden naar voren zijn gekomen, op grond waarvan zou moeten worden getwijfeld aan de door de aangeefster beschreven toedracht. Met betrekking tot de overige bewezen verklaarde feiten kan het Hof zich volledig vinden in de bewijsoverwegingen van het gerecht. Het Hof neemt deze over en verwijst daarnaar. En hetgeen de verdediging in hoger beroep daartegen heeft ingebracht, doet daaraan niet af. De verdachte heeft ter terechtzitting in hoger beroep voor het eerst een inhoudelijke verklaring afgelegd. Daarbij heeft hij alle beschuldigingen stellig ontkend. Volgens hem is sprake van een complot om hem en zijn kerk buitenspel te zetten. Vanuit de kerken New Song en House of Worship zouden ex-leden van zijn kerk zijn benaderd en opgedragen om valse verklaringen tegen hem af te leggen. Ten aanzien van aangeefster van feit 1 meent hij dat de beschuldiging ook kan voortkomen uit wraak van haar moeder, die hem zou verwijten dat zij van haar man is gescheiden. Het Hof acht deze verklaring van de verdachte ronduit ongeloofwaardig. De verdachte heeft niets naar voren gebracht dat afbreuk doet aan de betrouwbaarheid en geloofwaardigheid van de aangeefsters. Integendeel zelfs. Door zijn verklaring winnen die betrouwbaarheid en geloofwaardigheid juist aan kracht. Dat is te illustreren aan de hand van enkele bewijsmiddelen die om een nadere uitleg van de verdachte vragen. Het Hof doelt daarmee in de eerste plaats op het in de Nederlandse zaak bewezen verklaarde feit. Er ligt in die zaak een factuur van een hotel in Rotterdam waarop is vermeld dat de verdachte een kamer heeft geboekt voor 2 personen. Daarna gevraagd verklaart de verdachte ter terechtzitting in hoger beroep dat hij nooit een hotelkamer in Nederland voor 2 personen heeft geboekt. Als dat waar zou zijn, had het in de reden gelegen dat de verdediging dit objectieve steunbewijs had proberen te ontkrachten. Dat is door de verdediging niet gedaan. Het Hof ziet dan ook geen aanleiding geloof te hechten aan deze geenszins nader onderbouwde verklaring van de verdachte. Het Hof doelt in de tweede plaats op onder 7a en 7b bewezen verklaarde feiten. De verklaring van deze aangeefster wordt in belangrijke mate ondersteund door een heimelijk gemaakte audio-opname van een gesprek, waarvan 2 van de aanwezigen en de moeder van aangeefster hebben verklaard dat het inderdaad ging over de seksuele relatie tussen de verdachte en aangeefster. En dat de verdachte het bestaan van die seksuele relatie toen heeft bevestigd. De audio-opname duurt ruim 2,5 uur en ter terechtzitting zijn belastende fragmenten daarvan ook afgespeeld. Fragmenten waarin de verdachte onder andere om vergeving vraagt. En hem is de gelegenheid geboden daarop te reageren op de zitting. De verdachte heeft verklaard dat de onzedelijke daad waarvoor hij vergeving heeft gevraagd een omhelzing van aangeefster was tijdens een van de kerkdiensten. Die omhelzing zorgde ervoor, zo beweerde hij, dat zij seksuele gevoelens voor hem ontwikkelde. En volgens de Bijbel zou de verdachte voor deze religieuze fout vergeving moeten vragen. Die verklaring heeft het Hof met verbazing aangehoord. In het gehele gesprek wordt daarover immers met geen woord gerept. Sterker nog, vele passages in het gesprek wijzen erop dat het wel degelijk ging over een seksuele relatie en of seksuele handelingen tussen de verdachte en aangeefster.
De verdachte heeft bovendien tijdens het gesprek weinig moeite gedaan om de beschuldigingen van aangeefster tegen te spreken. De conclusie van het Hof is dan ook dat de verklaring van de verdachte, dat hij slechts een religieuze fout heeft toegegeven, naar het Rijk der Fabelen moet worden verwezen. De strafbaarheid en kwalificatie van de feiten. Met betrekking hiertoe overweegt het Hof dat het onder 1c bewezen verklaarde, voor wat betreft de periode tot 15 november 2001, in de telastenlegging een bestanddeel mist. Het bestanddeel een minderjarige van onbesproken gedrag. Naar het oordeel van het Hof is dit een onder de oude wetgeving essentieel bestanddeel van het desbetreffende delict, dat door het Hof niet kan worden ingelezen in de telastenlegging. Het bewezen verklaarde onder 1c, betreffende de periode tot 15 november 2011, levert derhalve geen strafbaar feit op, zodat in zoverre ontslag van alle rechtsvervolging moet volgen. Het onder 1c bewezen verklaarde feit is voor wat betreft de periode vanaf 15 november 2011 wel strafbaar, net als alle andere bewezen verklaarde feiten. En de verdachte is ook strafbaar voor die feiten. Het Hof heeft bewezen verklaard dat de verdachte zich ten opzichte van 7 aangeefsters aan 1 of meer zedendelicten schuldig heeft gemaakt. In vergelijking met de bewezen verklaring van het gerecht is daar dus 1 strafbaar feit bijgekomen. Feitelijke aanranding van aangeefster onder feit 8b. Met betrekking tot de bepaling van de straf overweegt het Hof het volgende. De ernst van het bewezen verklaarde handelen van de verdachte komt naar het oordeel van het Hof goed tot uitdrukking in overwegingen van het gerecht die het Hof tot de zijne maakt. De verdachte heeft zich schuldig gemaakt aan seksueel misbruik van 3 tienermeisjes en 4 jongvolwassen vrouwen, die allemaal lid waren van de geloofsgemeenschap die jaren geleden door de verdachte is opgericht en waarbinnen hij tot zijn aanhouding fulltime fungeerde als organisatorisch en geestelijk leider. Het misbruik varieerde van een enkele ongeoorloofde lichamelijke aanraking tot een volledige seksuele relatie met penetratie van vagina, anus of mond gedurende meerdere jaren. De verdachte heeft aldus inbreuk gemaakt op de lichamelijke en psychische integriteit van deze jonge meisjes en jonge vrouwen. Hij heeft er blijk van gegeven hoofdzakelijk gericht te zijn geweest op zijn eigen lustbeleving en weinig tot geen oog te hebben gehad voor de schade die de seksuele contacten aanrichten bij de slachtoffers. Bij een van de slachtoffers begon het misbruik toen zij pas 12 jaar oud was en heeft het voortgeduurd tot ver in haar volwassenheid. De verdachte heeft haar seksuele handelingen doen plegen en ondergaan waar zij gezien haar leeftijd nog niet aan toe was. Hierdoor heeft hij een negatieve invloed gehad op het natuurlijke seksuele ontwikkelingsproces waar elk kind doorheen gaat. In het geval van een ander slachtoffer begon het misbruik toen zij 19 jaar oud was. En in de 4 jaren die volgden en waarin het misbruik voortduurde, is zij 5 maal zwanger geraakt van de verdachte en heeft zij telkens een abortus moeten ondergaan. Abortus is een zeer ingrijpende gebeurtenis. Dat het slachtoffer dit 5 keer mee heeft moeten maken, zal zonder meer een grote psychische weerslag op haar hebben gehad. Net als bijna alle andere slachtoffers hebben ook de zojuist bedoelde 2 slachtoffers lang gezwegen over het misbruik. Onder andere omdat de verdachte daarop aandrong, met als gevolg dat het misbruik niet stopte en zij pas jaren nadien met de verwerking konden starten. Ook in bredere kring heeft het handelen van de verdachte een schok teweeggebracht. De gepleegde feiten hebben maatschappelijke onrust veroorzaakt. Als kerkleider vervulde de verdachte een voorbeeldfunctie binnen deze maatschappij. En hij heeft het vertrouwen van deze maatschappij dat het moet kunnen stellen in personen die verantwoordelijk zijn voor de zielzorg van soms kwetsbare personen, diep geschaad. In navolging van het gerecht stelt het Hof ook vast dat met het huidige wetboek van strafrecht het strafmaximum voor een aantal van de bewezen verklaarde feiten is verlaagd. Anders echter dan het gerecht meent, is dat verlaagde strafmaximum nog geen reden voor een verlaging van de op te leggen straf. De wetgever heeft immers nadrukkelijk te kennen gegeven dat de verlaging van het strafmaximum niet zozeer te maken heeft met de strafwaardigheid
van de desbetreffende feiten, als wel met het meer onderling in balans brengen van de verschillende strafbedreigingen in het nieuwe wetboek van strafrecht. Bovendien laat het onverlet dat het strafmaximum in deze zaak een gevangenisstraf voor de duur van 20 jaren is. In vergelijking met soortgelijke zaken is niet eenvoudig te maken. De verdachte heeft zich over een periode van bijna 9 jaar schuldig gemaakt aan diverse zedendelicten. Wat dat betreft zal het Hof het gerecht ook niet volgen in de overweging dat het in het voordeel van de verdachte spreekt dat hij niet eerder voor een strafbaar feit is veroordeeld. Dat klemt te meer nu die zedendelicten in het bijzonder ten opzichte van 5 slachtoffers buitengewoon ernstig waren. Verder geldt dat de verdachte bepaald niet heeft laten blijken dat hij het verwijtbare van zijn handelen inziet. Waar de verdachte zich in het voorbereidend onderzoek en het onderzoek ter terechtzitting in eerste aanleg hoofdzakelijk heeft beroepen op zijn zwijgrecht, heeft hij ter terechtzitting in hoger beroep zijn strafrechtelijke betrokkenheid ontkend en de schuld grotendeels bij de slachtoffers neergelegd. In het door de aangeefster van feit 8 opgenomen gesprek geeft de verdachte een verbijsterend inzicht in de geraffineerde wijze waarop hij aangifster van ieder gevoel voor zelfrespect weet te ontdoen en haar de schuld volledig in de schoenen weet te schuiven. Het Hof rekent de verdachte deze beschuldigende houding jegens de slachtoffers zeer aan. Het Hof is met de procureur-generaal van oordeel dat de door het gerecht opgelegde gevangenisstraf van 9 jaren onvoldoende recht doet aan de ernst van het bewezen verklaarde. Datzelfde geldt echter voor de door de procureur-generaal gevorderde gevangenisstraf van 12 jaar. Het Hof komt dus tot een hogere straf dan in hoger beroep is geëist. De raadsvrouw heeft aangevoerd dat de detentieomstandigheden aanleiding zouden moeten zijn voor een verlaging van de op te leggen straf. Het Hof deelt die visie niet. De verdachte heeft er immers zelf vrijwillig voor gekozen om zijn voorarrest in een politiecel door te brengen. Het strikte politieregime is daarbij niet op hem van toepassing verklaard. De verdachte heeft bij gelegenheid van zijn laatste woord ook aangegeven dat voor hem blok 1 niet slecht was. En van een onmenselijke of vernederende behandeling of bestraffing is niet gebleken. Het Hof acht het, evenals het gerecht en de procureur-generaal, aangewezen om een bijkomende straf op te leggen. Namelijk de ontzetting uit het recht om een kerkelijk beroep te bekleden, zoals dat van leidsman van zijn geloofsgemeenschap. Anders dan de verdediging meent, zijn de werkzaamheden van kerkleider, apostel of pastoor wel degelijk ook als beroep aan te merken. Daarbij is in aanmerking genomen dat de verdachte een vaste maandelijkse vergoeding ontving voor zijn werkzaamheden. En de uitleg die de verdediging aan die werkzaamheden heeft gegeven, een roeping van God, doet daaraan niet af. Het Hof is van oordeel dat de maximale duur voor deze ontzetting passend en geboden is in deze zaak. De in beslag genomen auto's worden verbeurd verklaard en de vordering van de benadelde partij wordt ook in hoger beroep toegewezen, net als de schadevergoedingsmaatregel. Het Hof komt tot de navolgende beslissingen. Het Hof vernietigt het vonnis van het gerecht in eerste aanleg en doet opnieuw recht. Verklaart het Openbaar Ministerie ten aanzien van het onder 3a ten laste gelegde feit niet ontvankelijk in zijn strafvervolging. Spreekt de verdachte vrij van feiten 1a, 3b, 2 en 6. Verklaart wettig en overtuigend bewezen de overige onder 1, 4, 5, 7, 8 en 9 ten laste gelegde feiten en het in de zaak met parketnummer 5217 ten laste gelegde feit. Ontslaat de verdachte van alle rechtsvervolging ten aanzien van het onder 1c bewezen verklaarde, voor zover het gaat om de periode tot 15 november 2011. Verklaart de feiten strafbaar en de verdachte ook strafbaar. Het Hof veroordeelt de verdachte tot een gevangenisstraf voor de duur van 14 jaar met aftrek van het voorarrest. Het Hof ontzet de verdachte voor de duur van 19 jaar uit het recht het beroep te bekleden van leidsman van de door hem opgerichte geloofsgemeenschap
of een soortgelijke kerkelijke functie in een geloofsgemeenschap met het karakter van beroep. Verklaart verbeurd de in beslag genomen auto's en wijst ten slotte toe de vordering van de benadeelde partij met oplegging van de schadevergoedingsmaatregel. Dit is het vonnis in deze zaak. Er is 14 dagen de tijd om cassatie in te stellen bij de Hoge Raad in Nederland.